Een Frieske helpactie voor de slachtoffers van de orkaan Irma smiet zo volle reacties op dat de vrijwilligers het al eens net omkennen. Chaka Jean-Pierre komt van Ljouwert en wen het al 4 hier op Sint Maarten, maar haar vreun. Ze weer Ljouwert op vakantie en ken nou net waarom. Haar vreun is achterbleun. Nou, hij heeft een hurricane pass, dus hij mag voor het werk over het eiland rijden. En hij geeft aan, het is net alsof je in een filmset zit. Alles ligt plat, de wegen zijn niet meer herkenbaar, er liggen blokkades, zeecontainers, bomen liggen om, mensen lopen moedeloos rond, weten niet wat ze moeten doen. Apocalyptisch. Ja, dat is inderdaad wat hij zei. Het is net alsof de apocalyps is geweest en dat je op elk moment zombies ergens vandaan kan verwachten. De neet is heeg, van alles is verlet. Wij willen heel graag kleding hebben, schoenen en handdoeken, bedspullen. Vooral ook voor jongere kinderen, kleding, babyvoeding. Zodat we dat zo snel mogelijk die kant op kunnen sturen. De inzamelingsactie smiet al een soort reacties op. Het is overweldigend. Ik heb vrijdagmiddag een bericht op Facebook gezet dat ik spullen nodig heb. En ik heb zoveel reacties ontvangen. Ook van mensen uit andere delen van Nederland die zeggen: goh, ik woon in Utrecht, maar waar kan ik mijn spullen brengen? Dus het is hartstikke fijn dat iedereen zo meeleeft en allemaal bereidwillig is om spullen in te leveren. Chaka Jean-Pierre wil graag gauw weerom naar Sint Maarten om te helpen. Dat wordt likwijls dreig, denkt ze. Tot nu toe vliegen er geen commerciële lijnen en ik ben op dit moment in verwachting. En ik zou sowieso terug naar Nederland komen om hier te bevallen. Dus ik denk dat ik de laatste maandjes hier moet blijven en me dan in ieder geval concreet in kan zetten en hulp kan bieden, dan dat ik daar naartoe ga.